zanger is dat ik steeds wakker word uit een soort illusie. Ik heb het gevoel dat mijn hele relatie, wat ik daarin dacht, of het ideaal daarin had, dat echt zo compleet uit de lucht gegeven, uit een boekje misschien, wie weet. En niet echt zo correspondeert met wat ik voel, wat ik nodig heb. Dat toen ik erin zat in die situatie, voelde ik me heel blij en gelukkig en ignorance is bliss-achtig staat. En nu zie ik voor wat het is, wat ik denk dan dat het is, en voel ik me heel ellendig. En dat komt bij, misschien zit nu weer een ander bubbeltje, waar ik straks weer wakker van word. En hier en hier en weer, weet je. Zo'n ja, waarschijnlijk wel. Poppetjes, weet je, die Russische. Ik voel helemaal gek. Nee. Wat ervaar je nu? Totale leegte, totale hel. Ik val van een cliff. En ik wil ergens aan vasthouden. Ik heb iets nodig. Dan krijg ik kapotte handen. Laat het happen. Maar ik kan niet meer functioneren. Dus ik geef les, maar alles wat ik zeg, ik hoor me dan niet. Ja, dat heb ik ook. Maar ik zei dat op YouTube. Ik zei dat zou ik normaal niet doen. Dat komt gewoon omdat er nog een vasthouden zit aan beeldjes. Dus je hebt al gezien dat die relatie bullshit is, maar je denkt nog steeds dat jij een entiteit bent die iets nodig heeft. Je don't. En wat je werkelijk nodig hebt als organisme, weet dat organisme, maar je ik weet het niet. En het mooie is, het organisme strekt genomen heeft niet zoveel nodig. Een beetje kleding, een beetje voeding, een beetje shelter. En misschien af en toe iemand iets tegen te zeggen. Basic needs zijn niet zo groot. Maar dan kom je op een punt waar je ook geen keuze meer kunt maken. Want je voelt dat waar jij een keuze in maakt, gewoon niet klopt. Exact. Dus als je weet dat het niet klopt, maak geen keuze. Maar je zei net van... Act, weet je wel, doe wel iets. Gewoon ja, als je weet wat het is. Maar dan weet je het nooit. Hè? Ja. Als je honger hebt, dan eet je wat. Dus er is spontaan handelen. En er is bedacht handelen. Laat het bedachte handelen achterwege. En kijk gewoon wat er gebeurt. Dus doe een stapje terug als het ware en aanschouw hoe het leven zich ontvouwt in plaats van dat jij probeert te bepalen waar het heen moet. Wat meestal een oud ding inruilen is voor een variant ervan die dan beter zou zijn of whatever. Dat zie ik ook, maar ik dat aanschouwen en ik snap wat je daarmee bedoelt. Maar ik snap dat ik mezelf steeds voor de gek houd. En denk, oh, nu aanschouw ik. Of nu is er iets wat aanschouwt. En dan blijkt achteraf gewoon compleet onzin zijn. Mezelf voor de gek houden. Denken. Nou, dat is dus heel makkelijk. Het is goed dat je dat zegt. Zodra er iets roept, oh, nou aanschouw ik. Aanschouwen praat niet. Er is dan gewoon aanschouwen. En een kenmerk daarvan is dat er niks van gevonden wordt wat er aanschouwd wordt. En dan zie je het lichaam ineens opstaan en die gaat iets doen. Nou, blijkbaar is dat wat er gebeurt. Of iemand zegt je moet dit doen. Dus ofwel de puls, wat ik er straks zei, komt van binnenuit. Of hij wordt van buitenaf duidelijk gemaakt. Heb je een praktische tip of zo? Is het gewoon eventjes die Maraia te gaan zitten? Dat kan ik niet bepalen voor jou. Door ze terug te verwijzen naar zichzelf. Wat voel jij op dat level wat er nodig is? Ja, maar dat vertrouw ik dus niet meer. Nee, maar goed, noem maar eens een. Die dus... draaien gezeten. Oh, doe het. En dan kom je er daar wel achter wat het brengt. En of het bullshit was of niet, uiteindelijk verlies je er niks mee. Dus why not? Keep it simple. Dus ofwel ik weet van wat ik nu verzin op de draaier gezet is gewoon bullshit, of ja, het is maar niet helemaal duidelijk. Let's try. Dat hele ontwaken, is dat nou een proces waarin je steeds denkt, oh, dit was onzin. Daar lijkt het op. Of
ineens dat je het begrijpt. Strikt genomen is er alleen maar dit, dus is er geen proces. In onze beleving is het een proces. Totdat je ineens duidelijk is dat er geen proces was. Is dit nog te volgen? Ja, dus het is voor nu een proces, maar totdat je... Nou, eigenlijk alleen maar als je erover nadenkt, want denken is tijd. Feitelijk heb je alleen nu te maken met wat je nu ervaart. Onder andere deze interactie. Dit is het. Had dat een verleden of een toekomst? Het is dit. Ik zei net tegen Inge, die begon van, ja, er komt vaak angst op. Van als je dat vaak, of ik heb dat al zo lang er nou eens aflaat, feitelijk heb je te maken met dit gevoel van angst, right here, right now. Niet met die van gisteren. Ik zei ook van, je zit nou thee te drinken, je zegt ook niet van, ja, godverdomme alweer thee, ik heb al 1000 bakken thee op. Nee, je hebt nu zin in thee. Je moet nu je bakje thee leeg drinken of je angsttaartje opeten. Nu. Als je het bij nu houdt, dan ben je ook uit dat procesidee. Kan ik nu helderheid krijgen in deze context? Yes, you can. Goed, dan heb je nu dus het lesje, hoe kan ik kijken, leven, zonder vertrouwen. That's interesting. Want dat was ook maar een dingetje. Oh ja, dit voelt vol vertrouwen, then I'm safe. No, you're not, you're dying. Dan voel je je toch even verdrietig, that's okay. Tot slot een uitnodiging kan zijn om op te houden met jezelf op te jagen of te eisen dat je zus of zo zou moeten zijn. En when you're down, you're down. And then you're up again. Ik herken dat heel erg wat zij zegt, maar ik merkte zo dat ik in die tijd zo'n behoefte had aan te kijken naar wat echt betrouwbaar is. En daar steeds gewoon bij te blijven. Ja, wat is betrouwbaar? Niet weten is betrouwbaar. Yes. Dus een manier hoe het zich kan manifesteren is, er gebeurt iets in je leven en je merkt dat je iets wil gaan doen. En je hebt zoiets van, oh, maar ik weet niet wat dit is, of het voelt stroef en stroperig. Let go. Laat het wegvallen, dan wordt het leeg en stil. En dan komt er iets. Direct of na een tijdje. Maar iedere keer als je merkt dat je aan het... Oh, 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 oh. I don't know, I cannot know. Laat het me maar duidelijk worden. En dan komt er iets van binnenuit, of wat we dan van buiten af noemen. Altijd. We kunnen het alleen soms niet uitstaan dat we eens een uurtje moeten wachten. Of een weekje. Of een jaartje. Niet mee bemoeien. Don't fuck up the course. Het is van doen en wij met uitstellen. Maar je kunt het voelen. Ja. Bij iets uitstellen zit een element van weerstand en controle. Ja. Bij dingen toestaan te gebeuren of duidelijk te worden is alleen maar een wachten zonder verwachting en openheid. Ik weet het niet, maar het zal mij wel duidelijk worden. I'm here. Dus... Ja, en als je gaat zitten, want dan zal het me wel duidelijk worden. Nee, dat is ook weer een houding. Nee, het is dus ja. Echt helemaal loslaten. Het systeem nogmaals is een intelligentiemachine. Je gaat dit lesje doorkrijgen. Oké. En het leuke is van, in dat moment vind ik tenminste, van als dat loslaten gebeurt, dat aan zich voelt zo great. Dat of iets waar je daarvoor nog over nadacht naar zus of zo gaat, het is helemaal niet meer interessant. Nee.
het maakt niet uit. Het kan zo en zo en zo. Het is all cool. Dat loslaten kan je niet doen. Klopt. Maar is dat eigenlijk meer een gevolg van dat telkens maar weer inzien dat het vasthouden niet werkt? Yes. Als je echt doorhebt dat dat niet werkt, dan doe je het niet meer. Dus een keuze, zou ik maar zeggen, is een gevolg van inzicht of de afwezigheid daarvan. Er is niet een aparte entiteit die iets kiest. Maar als iets maar werkelijk helder is geworden, beïnvloedt dat onmiddellijk de zogenaamde beslissingen. Sinds ik na veel moeite geleerd heb dat je vinger in die kaars houden pijn doet, doe ik dat niet meer. Eigenlijk iedere keer als je denkt dit beter weet dan wat er is, steek je gewoon je vinger in de kaars en dan ga je klagen. Oh, het leven doet zeer. Geeft niks. Teken dat er nog niet helemaal helderheid is. Je zou kunnen zeggen, misschien dat iedere keer dat je iets kloterigs tegenkomt, dat het leven dan zegt van ik leg het voor je neer. Ja. En probeer het maar vast te houden. Ja. Ja. Het leven zegt alles is veranderlijk. En wij proberen iets bestendig te maken. Bijvoorbeeld. Je zou het kunnen zien als een cadeautje, nou, maar dat is al heel lastig. Ja, maar dat gebeurt wel op een gegeven moment. Dan krijg je inderdaad, dankjewel. Ik probeer iets vast te grijpen. Oh ja. Ik denk dat ik het beter weet. Zit ik weer met mijn handen in die rolprikkeldraad. Dat is niet de schuld van het leven. Je moet de prikkeldraad niet vasthouden, vooral niet als ze maar aan het verslepen zijn. Oké. Got it. En zo kun je alles gebruiken. Iemand doet heel erg lelijk tegen je en jij voelt je verongelijkt. Dan zou de vraag op kunnen komen. Waarom heb ik de eis dat iedereen lief tegen mij doet? Waar staat dat? Waarom kan ik niet gewoon toekijken terwijl iemand zegt, je bent een narcistische vuile klootzak. Arrogant en bedweter. Wauw, dat is cool. Ik voel bij mezelf nog wel eens een neiging opkomen, het omgekeerde om iets lelijks naar iemand anders. Ja, maar dat werd ook eens tijd. Ja. Kijk, ik doe dat dagelijks, dus dat is mijn werk. Maar heel veel mensen zouden best eens wat pittiger uit de hoek kunnen komen. Okay. Ja, het is echt lelijk. Mm-hmm. Ja. For a bitch. Ja. Sometimes. Dus het advies is om dat gewoon te gaan doen. Ja. En goed toekijken, dat is heel leuk. Deining in de omgeving. Ja. Dankjewel, dan Kees. Dan houden we weer. Ga nog eens naar Satsa. Nee, ik dacht dat ik er dan gewoon mee moest zijn. Ja, maar dat wil niet zeggen tegenhouden. Dus nogmaals, voor de duidelijkheid, het is geen oproep voor mensen om allemaal op te gaan doen. Maar wat je wel kan merken, is dat als er gewoon iets zich wil uitdrukken, dat je onder het mom van ermee zijn, in feite gewoon een controlegreep uitoefent. En dat je dus een bepaald deel van wat je ook bent, gewoon niet laat zien. Ja. Dat is onecht. Het leuke is, als je werkelijk ergens mee bent, ook als er irritatie is of zo. Dan kan het zijn dat er een paar woorden uitkomen, maar ik vertel je, binnen 2 minuten valt het hele verhaaltje uit elkaar. En dan sta je erbij zo van... Maar dat is iets anders dan try to contain it. Ik mag niet... Gij zult niet schelden en zo. Ja. Ja. Leuk, zet een cameraatje aan en zetten we het op YouTube.
We zullen zien.